Stelling, goede voornemens zijn gewoon absolute onzin. Je kan nog steeds je mening sms'en naar toetmf. En Jim, jij bent de laatste tijd nogal in het nieuws geweest, hè? Ja. En dat was een beetje gezeur en gezeik allemaal, want een Roddelblad heeft jou namelijk beschuldigd ten onrechte van het van cocaïne gebruik. Ja, laat dat echt wel duidelijk zijn, want ik... Van cocaïne, ja. Dus, Nou had ik toch wel... Weet je, ik hoorde dit allemaal en ik dacht, daar moet ik wat mee doen. Nou. Dus ik heb iets bedacht en dat is namelijk het volgende. Jim's kookrubriek. Nou, Oud en Nieuw komt er natuurlijk weer aan. En wat smaakt er nou lekkerder met poedersuiker dan bolletjes? Ik bedoel, oliebollen. Jim, wij gaan vandaag oliebollen maken. Ik heb hier alvast wat poedersuiker. Hier maar even. Hij trapt er niet in. Tuurlijk. Goed. We beginnen met het eerste. Dit is voor mij ook de eerste keer dat ik dit doe, hoor. Maar ik heb wel. Dat is niet te zien. Ik heb wel kant en klaar gehaald, zeg maar. Oké. Okay. Hier, als jij even de eieren erbij doet. Zo. Kijk eens. Een paar kringetjes erbij. Maar duidelijk is het ook de eerste keer dat ik het doe. Maar dat maakt niet uit. Het worden gewoon de lekkerste oliebollen die we ooit hebben gemaakt. En dan gooi je er gewoon lekker veel poedersuiker op. Oh, dit is het. Roeren? Ja. Oh, er moet nog wat water bij. Wacht. Ja. Best wel handig water. Zo. Nou, allemaal heel goed, hè? Want anders krijgen we van die klonter oliebollen. Ja, best lekker ruik, hoor. Maar goed, dan ruiken we gaan dus eventjes verder met de oliebollen, want zometeen gaan we ze... Hier, ruik dan. Zullen we naar de White Christmas kijken, of Last Christmas, van Wham. Wham. Meneer Robert Williams heeft ook net een inspirerende videoclip. Hey, maar even serieus, wat dacht jij nou toen je dat hele verhaal hoorde? Van de cocaïne? Ja. Ja, kwaad. Waarom beschuldigen ze mij daarvan? Nou, hoe komt zo'n verhaal in de wereld? Ik heb geen idee. Ik was op... Hij heeft geen idee. Ik heb helemaal geen idee. Nee, ik denk... Emma, blijf roeren. Nee, maar... Ik was, het verhaal ging dat ik op de première, niet de officiële premièreavond, maar in Breda, een premièreavond van Snow Fever. Ook toepasselijk. Ja, dat zegt iedereen. Maar of dat ik daar me zo heb misdragen dat ik cocaïne heb gebruikt. En ik heb geen idee. Natuurlijk wat dat betreft totaal geen bewijs. Helemaal niet. Dus uiteindelijk is het allemaal... Het bewijs was wat ze in het stuk hadden gezet, een barman die al zoveel jaar in de horeca zat, die het wel zou hebben kunnen zien. Oh ja, die had een expert op het gebied van cocaïne gebruik. Ja. Nou, uiteindelijk heb je wel je gelijk gekregen. Het is tot de schikking gekomen, hè? Ja, het is tot de schikking gekomen en daar heb ik eigenlijk mijn gelijk. Dus jij denkt, we zijn eigenlijk meer samen uitgekomen, laat ik het zo zeggen. En toen dacht jij, ik spendeer dat geld meteen weer allemaal aan de goede haarkoep. Goed, we gaan even verder met het beslag. Zometeen zijn we even terug, dan gaan we ze pakken. En verder gaan we ook nog naar de selecte, de nummer 3. Je bedoelde eigenlijk ook dat ik weer zo'n rectificatie hier, in alles. Niet daar. Ah. Veel leukere. Je bent weer terug bij Play, waar je met je neus in Jim's kookrubriek valt. We zijn oliebollen aan het bakken, al zou je denken dat we hele andere dingen aan het doen zijn, want het lijkt wel een clip van Robbie Williams. Ja. Maar het beslag is inmiddels wel klaar. Ja, ik heb goed geroerd, denk ik, hoor. Daarna, je hoeft niet altijd door te roeren, want het is niet echt helemaal... Ja, maar je wordt altijd zo dwangmatig, hè, van de poedersuiker. Goed, wacht even. Even kijken. Ik had hier ook nog wel beslag staan, want dat moest even reizen. Want ik had al wat voorbereid, want dat doen ze altijd in die koopprogramma's. Ja, waar heb ik voor niks lopen roeren hier? Ja, wel, dat gaan we zo maken, maar we beginnen... Godverdomme, Renate. Goed. Story, eat your heart out. Ja. Goed. Wie? Dat Roddelblad. Ah. Even kijken, hoor. Dit is volgens mij de bedoeling dat we dit in dat frituur gaan gooien. Maar hoe gaan we dat doen? Ik heb geen lepel. Ik denk dat dit beter is wat jij hebt gemaakt. Ja, toch? Denk het wel, ja. Ga jij eigenlijk nog wat doen met Oud en Nieuw?
Weet ik niet. Ik zit er nog over te denken. Dus elk jaar. Ja. Is elk jaar weer een verrassing. Wat ja, ik doe maar omhoog. Ziet er perfect uit, Renate. Ja, doe er maar in. Kijk wat er gebeurt. Oliebollenbakker Ijo Arno. Ja. Ja, jij wilt een bakker worden. Wat gebeurt er? Ja, kijk, ik ga het wel doen. Ja, doe jij het even. Vraag je ondertussen nog iets, anders is het stil. Ja, wat je ging doen met oud en nieuw. Nou ja hoor. Wat ik ging doen met oud en nieuw? Ja, dat zeg ik niet. Ik weet het eigenlijk nog niet. Wat doe je het liefste? Gewoon lekker met een groep vrienden op stap of lekker thuis? Dat heb ik vorig jaar gedaan, was heel leuk. In Den Haag. En ja, ik weet het eigenlijk niet. Ja, ga erin. Doe er maar in. Nou, wij gaan alvast... Het worden even misvormde balletjes. Hey, het is wel leuk, want we zijn er wel een beetje in die oud en nieuw sferen. En het is misschien wel leuk, want het allereerste item wat ik ooit maakte voor TMF was met jou. Met mij. Kan je dat nog herinneren? Nee, ik denk nu ook je laatste willen aan. Op die kartbaan. Ja. Het is wel leuk, helemaal zo in het steltje met de oliebollen en het terugblikken. Is misschien wel leuk om daar nog even een keertje naar te gaan kijken. Ja, dat vind ik ook wel leuk, ja. We hebben inmiddels een soort van andere battle hier. Van wie maakt de beste oliebollen? Want ik ben beland in Jim's kookrubriek. Want de zij dat niet die zeggen. Zijn, die er nu allemaal bij zijn, die zijn van Renaat. Kijk, maar nee, toch een oliebollen. Ze moeten nog even bakken. Die zien er goed uit. Ja, die zijn van mij. Ja, die zijn van mij. Zo. Ik bedoel, jij wilde bakker worden vroeger. Ja, daarom. Al zien we er nu meer uit de drugsdealers, maar... Ja. Drugsbakkers. Hé, nou deed je het net wel lekker tijdens die battle. Je denkt, zal hem er even in peperen dat ze gewoon mij zo verlul zet hier met Jim's kookrubriek en zo. Ja. Maar die krijg je dus wel mooi terug. Hey, bedankt, Renate. Jij kan kijken naar de nummer. Wat voor nummer zitten we in? 1. Jeff, 2 op 1. 2 van Selected en het tweede gedeelte van de battle op de kartbaan. Godverdomme, had ik weer.